super leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Dit is de eerste aflevering van mijn nieuwe serie. En nu hebben we een hele speciale gast, namelijk Denise Hanna. Hallo! Ik vind jouw stijl heel erg nice, dat is één. Thanks. En twee, je bent natuurlijk niet zo lang geleden verhuisd. Ja, ja, ja. Dus het leek me leuk om gewoon bij haar op bezoek te komen. Zoals je al een beetje kan zien, is dit haar interieur. Dus in deze video ga ik Denise een aantal vragen stellen. Gaan we het gewoon over interieur hebben. En nemen we een kijkje in haar woonkamer. Hoe het er eigenlijk uitziet. Leuk! Dus laten we maar gaan beginnen. Yes. Als allereerst, waar kennen we je van? Waar kunnen we je van kennen? Nou, waar jullie mij van kunnen kennen, dat is eigenlijk YouTube. Ik heb een YouTube kanaal, dat heet Denise Hanna. En je plaatst ook 2 keer per week video's. En verder, nee, dat is denk ik het enige. Met YouTube en Instagram. Ja, YouTube en Insta, ja. Het standaardwereldje. Ja, ja, precies. En wat voor content maak je over het algemeen zelf? Ja, ik maak heel veel content over shoplogs, mukbangs vind ik ook heel erg leuk om te doen. Ik heb in het verleden wel heel veel slijmvideo's ook gemaakt. Dat vond ik ook heel erg leuk, maar dat is nu een beetje weer klaar. En maak je zelf eigenlijk interieurvideo's? Hier en daar toch al een interieur shoplogje? Ja, maar ja, meer mijn verhuisvlogs. Want toen ik aan het verhuis was, vind ik het gewoon leuk om vast te leggen. Om het later weer terug te zien en van hoe het allemaal is ontstaan en zo. Mm-hmm. Maar voor de rest eigenlijk niks. Maar ben je zelf wel met interieur bezig? Ja, ik vind het zo leuk. Zeg maar, sinds ik dit heb ingericht. Mm-hmm. Dit is het eerste keer dat ik iets heb ingericht eigenlijk. En ik vind het nog steeds zo leuk. Ja, ik ben helemaal trots erop. Want heb je een bepaalde stijl? Hoe zou je zeg maar jouw interieurstijlvoorkeur omschrijven? Ik denk echt heel erg Scandinavisch, industrieel-achtig. Dat vind ik heel erg leuk. En ik hou van veel licht, gewoon veel wit ook. Daar kan ik me ook echt op aansluiten. Heel veel elementen die je in je huis hebt, of dat heb ik ook, of dat zou ik ook op willen hebben, weet je. Gewoon leuk. Daar chill. Ik heb het wel precies wat ik zei, of je wist gelijk waar je me van had. Naast je stijl, wat zijn nou echt typische elementen die heel vaak in je huis voorbij komen of die je overal in je woonkamer slash huis ziet? Oeh, ja, ik heb heel veel planten in mijn huis. Nooit gedacht dat ik überhaupt planten zou hebben in mijn huis. Maar echt of nep? 80% echt. Netjes, ja, ze netjes. Doen het heel netjes. Precies, en ze doen het ook echt goed. Ik geef ze 1 keer per week water en ik vind het, planten geeft echt een soort levendigheid in je woning, vind ik. Ik word helemaal happy van als ik het zie. Zijn het ook je kindjes? Sommige mensen zijn echt plantenliefhebbers of? Ik heb wel ooit gehoord als je tegen planten praat dat ze beter groeien. Als ik ze water geef, doe ik even van, je groeit echt goed. Oh ja, dus een soort van mijn baby's. Waar koop jij je meeste interieurspullen? Oeh, ja, het is echt een beetje allemaal bij elkaar geraapt. Ik heb heel veel van Loods 5, maar dan zeg maar niet Loods 5, de echte Loods 5, maar de outlet. Oh, dan heb je allemaal zulke leuke items, echt voor een kwart van de prijs, omdat er een heel klein krasje of iets op zit wat je eigenlijk niet ziet. Dus of een foutje of een Zo. Ik heb echt best wel veel dingen in mijn huis dat ervan komt. Dus ik vind dat echt fantastisch. Oh, heel veel mensen weten trouwens ook niet waar het zit. Want heel veel mensen weten wel waar Loods 5 is. Maar je moet even doorrijden en dan om de hoek. Daar is die outlet. Zit ergens boven verstopt. Je moet even goed zoeken. En wat is jouw inspiratiebron betreft interieur? Pinterest. Pinterest, Ja, ik had echt een heel bord inderdaad gemaakt op Pinterest met dingen die je mooi vindt, die ik mooi vind. En dan inderdaad kijken waar ik het ongeveer kan kopen en zo. En dan hopen dat elk plaatje ook een beetje past bij elkaar. Want je maakt dan bijvoorbeeld, dan zocht ik op dinner table Scandinavian of zo. En dan heb je een dinner table hoek. En dan moet je ook natuurlijk een living of een bank of zo. Ja, dan moet dat bij elkaar passen. Ja, en natuurlijk wel naar je eigen stijl. Ja. Matchen natuurlijk. Ja, dus dat was best wel moeilijk of zo. Maar het is volgens mij heel erg goed gelukt. En is er een bepaald hoekje of element in de woonkamer waarvan je denkt van dit is toch echt mijn favoriete plek of daar ben je het meest trots op of iets wat iets speciaals heeft? Ja, op zich vind ik echt de woonkamer, dus dit gebied, vind ik echt geweldig. Maar als ik dan echt moet kiezen, dan denk ik wel echt de eettafel zo met die lamp en dan met dit hoekje. I like it. Ja, ik vind het echt een heel leuk hoekje. Het is heel rustig, want heel vaak als je heel veel dingen leuk vindt, is de kans groot dat het heel druk wordt en onverzorgd. Maar er staat, zeg maar, laten we zeggen, veel. Ja. Maar toch ook het heel rustig. Ja. Daar ben ik ook heel bewust mee bezig geweest. Want
ik had zoiets van, ja, het bouwt wel opgaand weg dat je hier woont of zo. Maar nu heb ik zoiets van, nee, het is goed zoals het nu is. Ik hoef niet meer spullen. Want had je alles in één keer, zeg maar, dit is hoe het moet zijn? Of had je wel beetje bij beetje ook nog een extra plantje, nog een extra ding? Nee, ik had wel in één keer, zo moet het zijn. Ja, ik had zeg maar, ik ging eind mei op vakantie. En mijn doel was van, voordat ik op vakantie ga, moet het helemaal perfect af zijn. Alles, interieur, woondecoratie, alles moet klaar zijn. Dus het was gewoon zo en zo is het nog steeds. Oké. Ja. En heb je één favoriete item die je hier in je woonkamer kan spotten? Oeh, ja, ik denk die kast. Ja? Ja. Die vind ik echt zo gaaf. De kast zelf of gewoon hoe het complete plaatje eruit ziet? Ja, inderdaad. Eigenlijk het complete plaatje vind ik heel leuk. Maar als je alles eruit haalt, dan vind ik ja, die kast vind ik gewoon zo gaaf. Ja. Ja. Echt industrieel, maar ja, toch wel weer door dat hout. Wat rustiger, het ja, is niet te hard of zo. Ja, precies. Ja, wel echt zo'n beetje een eye-catcher ook wel. Ja, natuurlijk. Oké, okay, nou, dit is mijn woonkamer. Welkom. Eerst wat je ziet als je binnenkomt, dat is eigenlijk de eettafel. En ik heb er hele schattige plantjes op gezet. En ja, voor de rest niet te veel, want ik hou er gewoon niet van. En ik vind het heel erg leuk dat die schilderijen daar zo achter hangen. Het is echt zo'n... Ja, in mijn ogen echt zo'n heel mooi, perfect plaatje. En verder heb ik dan hier zo, ja, de bank. En de bank heb ik speciaal grijs gelaten, zodat die niet te opvallend is. Want ik vind zeg maar onze eettafel heel erg opvallend. En dan heb ik daar nog een kast die ik opvallend vind. Dus ik wil de bank een beetje rustig houden. Maar ik mis er toch nog net iets, dus ik heb er een groene stoel bij gezet. Een groene velvet stoel. En die breekt dan net eventjes weer... Alle lichte tinten hier of zo. Het is echt weer zo'n eyecatcher. En ja, in deze tafeltjes heb ik er dan ook. Die vind ik heel erg leuk. En hier heb ik ja, een hele leuke kast. Dit is wel echt mijn lievelingsitem van mijn huis. Ja, ik vind het heel erg leuk dat je zeg maar... Het is heel industrieel. Maar je kan hem zeg maar zo stijlen dat... Ja, het is een beetje Scandinavian industrieel-achtig gesteld. Ik weet niet hoe je het precies wil noemen, maar... Ja, het is echt helemaal mijn ding. En dan helemaal zo dat kruis erachter vind ik heel erg leuk. En ja, je kan gewoon lekker spelen met hoe je het wil inrichten. Dus ik ben er helemaal trots op. En ja, we hebben verder... TV. Ja, de tv. De tv heb ik hier zo. En ja, omdat ik die kast vond ik al best heftig en aanwezig. Dus ik heb de tv-meubel lekker wit gehouden, lekker plain. En de pootjes van de tv-meubel, die komen ook weer terug... Bij de bank. Een beetje dezelfde soort poten. Dus dat vond ik een soort van matchje of zo. En voor de rest heb ik heel veel planten. Echt heel veel. Hier, daar. Hier weer wat. Daar ook weer wat. Ben je zelf ergens tegen aangelopen tijdens het stijlen van je woonkamer? Zo ja, wat heb je voor andere tips daarvoor? Voor als ze daar ook tegen aan gaan lopen? Ja, ja zeker wel. Oh, dat is leuk. Ja, lichten. Lampen bedoel ik. Ja, echt. Je hebt geen idee. Want normaal, je bent heel erg bezig met wat je allemaal ziet. Ja. Maar ik heb, zeg maar, lampen door het hele huis door was zo lastig. Want je hebt ook verschillende soorten peertjes. En de ene geeft... Ja, want je hebt spotlightlamp. Ja, bijvoorbeeld deze lamp die hierboven, dat zien jullie niet, maar die is echt... Veel te fel, dus die gaat eigenlijk nooit aan. Maar die hing al en was van, ja, oké, okay, ja, oké. Okay. Maar nu heb ik ook, ja, ik weet niet of je die ook ziet. Ja, ja, wel, boven de eettafel, ja. Ja, die is perfect. Die geeft zo'n mooi licht en die is echt gewoon, past er ook leuk bij. En in de hal heb ik dan ook weer zo'nzelfde soort lampen. En ja, lampen is echt, daar moet je zo... goed over nadenken. Heel goed over nadenken. Oh, dat is echt een goeie. Ja, maar dat wist ik dus niet. Dus ik had wel een paar foutjes gemaakt met lampen. Hoe zorg je er eigenlijk voor dat alles één geheel wordt? Jij, je hebt al aangegeven dat je een Pinterest-board had, maar ja, toch. Ja, heb je er een feeling voor? Of probeer je ook dingen uit? Ja, ik heb gewoon echt een natuurtalent in. Sommige mensen hebben echt een feeling voor. Ja, gehoord. Nee, dat heb ik niet. Nee. Ik was heel erg bezig met, ik wil zo mogelijk wit. Aha. Maar en hout en zwart. Dus dat waren een beetje de drie dingen wat ik wilde. En als je daar dan op gaat zoeken en dan moet een beetje een soort... Als je een cirkel hebt, dan moet het allemaal... Kloppen. Ja, maar hoe zeg je dat? Een derde wit, een derde zwart en een derde hout. En dat is dus een beetje, als ik zo om me heen kijk, wel... Ja. Maar vaak als je ook gaat shoppen, dan kijk je ook van, past dit wel in het interieur? Pak niet random, een beetje veel opvallend... Opvallende fase of zo. Nee, inderdaad, dat ga je dan niet echt pakken. Nee. En heb je zelf iets, een tip
voor zeg maar, mensen die ook met interieur bezig zijn? Ja. Oh, oké, okay, ja, duidelijk. Wat is heb ik? Nee, wil niet te veel. Begin gewoon lekker van, ik heb mijn basismeubels. En dan, ja, heel veel mensen die kopen heel veel in één keer. Dat het echt zo'n ratje toe wordt aan spullen. En het wordt gewoon te veel. En weet je, dat is gewoon niet chill. Dus gewoon less is more. Dat is wel echt wat ik heel erg aanhoud. Nou, ik vond het heel leuk om een kijkje in jouw interieur te nemen. Ik heb er ook heel veel inspiratie ervan gekregen. Dank je. Dus, ik neem dat allemaal weer mee. Wie weet, ik ga mijn huis bij jou laten maken. Een hele kopie gewoon. Nee. Maar ik vind het wel heel erg leuk. Ik snap dat je hier ook heel erg rustig van kan worden. Lekker clean, opgeruimd. En ik denk dat je andere mensen ook mee kan inspireren. Nou, ik hoop het. Vond je het leuk? Ik vond het heel leuk, ja. Ja. Dankjewel dat je leuk vond. Ja. Dan mocht je meer van Denise willen zien, dan zal ik haar YouTube kanaal en Instagram hieronder in de beschrijving zetten. Ik hoop dat je wat aan deze video hebt gehad. Laat vooral hieronder in de reacties achter hoe jouw interieur eruit ziet en wie je de volgende keer te gast wilt zien. En dan wil ik je bedanken voor het kijken en tot de volgende keer. Doei! Doei!